Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Promotion organiseert Kitty Kotti Boatface. Zondag 29 juni 2025. Vaar en swing mee. Opstaptijd 3:30 's middags. Afvaart 4 uur. Terug 9 uur 's avonds. Toegangsprijs €50. Aan boord €55. Line-up Sabaku, Corona Band en DJ Roy C. Voorverkoop van kaarten, Ricardo's Eethuis en Nieuw Draver. Surinaamse keuken aanwezig. Let op, eigen drank aan boord is niet toegestaan. Hey, met jou wil ik niet dansen. Zondag 29 juni, Kitty Kotti Boatface. Opstapplaats, de Ruiterkade 14 achter het Centraal Station. Dresscode in de kleuren van de Surinaamse vlag. Voor info bel 06 311 64703/06 870 98312. Attenzo! Mr. Pebble Banger. Una de Westra Namang. Vaderland, Suriname is je vaderland. Kijkers, ik heet u van harte welkom. Krishna Lakpat van GoToRo TV vandaag aan de Frans-Japanenstraat. We weten allemaal, de Frans-Japanenstraat ook een belangrijk verbindingspunt. En we zien dat de Frans-Japanenstraat vol zit met heel wat gaten, verzakkingen, overlappingen, die eventueel ook gaten worden. En we zien hoe moeilijk de auto's dus daar doorheen rijden. Het komt vaker zo dat juist de belangrijke straten de slechtste zijn. En het wordt ook niet gemaakt. Je kunt zien al jaren heel wat lapwerk op de straten toe.
Kijkers, we kunnen ook heel veel plekken aan de Franspanenstraat constateren dat er water blijft zitten. En dit is dus vanaf begin tot het eind. Franspanenstraat, kruising Lalaroekweg. Kijkers, we zien hoe de gaten dus dichtgemaakt worden, gevuld worden door straattegels. En na een poosje zakt hij dus gewoon weg. Nog daar ook zien wij ook dus overlappingen. En overal aan de Franspanenstraat worden er overlappingen gedaan. We kunnen ook zien dat aan de Franspanenstraat er ook last is van het storten van vuil gewoon op de hoeken. En dit kan ook ervoor zorgen dat natuurlijk de goten vol zitten met plastic flessen, grazen. En ja, je ziet het, de koker is helemaal verstopt, waardoor het water ook niet soepel kan doorlozen. En daardoor ook de straten nog steeds onder water blijven. Kijkers, u ziet het, aan de Franspanenstraat rijden is nu ook moeilijk geworden. De mensen van de Franspanenstraat, de bewoners, zijn natuurlijk niet tevreden. Ze kennen de Franspanenstraat niet zo slecht. Er zit hier een grote gat. En die zit ook vol met water. Dus als iemand niet weet dat er een gat daar zit, heeft hij wel problemen met zijn onderstel. En ook voor die bromfietser is het moeilijk om dus voorbij te rijden. Want dan moet hij op de helft van de auto's komen en dat is ook niet weer de bedoeling. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Gautrade Logistics aan de Indira Gandhiweg 619A en Direct Freight Services aan de Polakstraat 10 te Paramaribo is een logistiek dienstverlenend bedrijf dat lucht- en zeevracht verstuurt voor zowel bedrijven als particulieren naar bestemmingen wereldwijd. We zijn langer
meer dan 10 jaar actief op de expediteursmarkt in Nederland en we zijn een vertrouwd adres binnen de gemeenschap. We kunnen van alles voor u verzenden, zoals geschenkpakketten, auto's, fietsen, handelszendingen en containers. Trade Logistics aan de Indira Gandhiweg 619A en Direct Freight Services aan de Polakstraat 10 te Paramaribo hopen u binnenkort te verwelkomen in een van hun vestigingen, zodat u zelf onze kwaliteit en service kunt ervaren. Tot gauw! www.kulturu.com for the generation them.